Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. We gaan het hebben, of ik ga het hebben, over Oekraïne en dan met name de situatie onder Cherson. Het is zo dat Rusland in die oorlog op dit moment het initiatief heeft en bepaalt waar er gespeeld wordt. Behalve bij Cherson. Daar is het Oekraïne die de Russen een beetje aan het bespelen is. En dat komt onder andere omdat ze dus aan de linkeroever liggen bij Krinky. Dat is nog steeds het geval. En ze hebben een paar maanden geleden een eiland veroverd en ook dat is nog steeds in hun handen. We gaan eens eventjes naar de Deep State Map. En we zijn hier in de Deep State Map en dit is de situatie op 22 juni. Als ik dan terug ga naar 21 juni, dan zie je twee dingen. Hier verdwijnt er iets en hier komt er iets bij. Dus ik ga dat nog een keertje doen. Van 21 juni naar 22 juni. Hier is er één verdwenen en hier komt er één bij. Nou is het zo dat deze die verdwenen is, dit was de 810 Naval Infantry Brigade. Die is weg. Als ik dat nu doe, dat is niet deze, want dit is de 205e Motorized Rifle Brigade. Dus hier is er een verdwenen. Hoe kan dat? Nou, het kan zijn dat hij echt teruggetrokken is. Het kan ook zijn, en dat is niet zo heel onlogisch, dat hij gewoon opgeheven is omdat er niemand meer over is, of vrijwel niemand. Het restant wordt dan bij de rest gevoegd en jammer dan, die bestaat niet meer. Die kans is zeer wel aanwezig, omdat die Russen aanvallen tot het op is en dan wordt er een ander neergezet. Nou is het wel interessant om te zien dat hier dus ineens een brigade neer wordt gelegd. Waarom wordt die brigade hier neergelegd? Nou, dat is omdat die Russen dan toch denken van, hé, wacht even, hier lag die brug. Als ze hier oversteken, hier ligt wel een heel mooi netwerk, zowel spoorwegen als wegen naar het achterland. Daar moeten we misschien toch even alert op zijn dat ze niet gaan oversteken en ons daar verrassen. Zoals dat bij Krinky is gebeurd. Nou, hoe kan dat gebeuren, dat die verrassingen zijn? Nou, we weten dat Oekraïne de laatste tijd veel landingsschepen, groot en klein, erbij heeft. Het zijn ook kleine schepen, het zijn rubberbootjes, van alles en nog wat. En het kan een plaagstootje zijn wat ze dan geven, maar het kan ook een landing zijn met een serieus ondergrond. En waarbij ze zeggen van ja, we kunnen hier aanvallen, we kunnen dit afsluiten. En we kunnen het hier afsluiten en die Russen die zien dan maar hoe ze ons daar nog weer wegkrijgen. Dus vandaar dat hier, denk ik, die brigade is neergelegd om dat scenario tegen te gaan. Want de infrastructuur hier is wel heel interessant voor Oekraïne, als je dan toch wil aanvallen. Ik blijf erbij, en dan gaan we even iets hier naartoe, dat het naar mijn idee slimmer zou zijn om hier een aanval te doen en hier binnen te vallen. Want dan kan je namelijk dit helemaal afsluiten. En dan wordt dit ook bereikbaar. En dan wordt hier, Mykolaiv wordt dan ook als haven interessant. Want daar kunnen ze dan ook heen met hun schepen. Dat zou ook voor de bevoorrading hier heel slim kunnen zijn. Want dit is makkelijk te bereiken. Terwijl als je hier bent, dan moet alles over land. En hier kan het dan ook met schepen. En ja, het zou interessant zijn als je hier gewoon zo'n hele punt weet te veroveren. En het is lastig te bereiken voor de Russen. Maar dit is nog niet het moment voor Oekraïne. Rusland is nog te sterk, laat dat duidelijk zijn. Het is niet zo heel erg gek dat dat zo is. En in de rest van het front is Rusland nog steeds initiatief nemen. Dat moet veranderen. Dus voordat Oekraïne hier grootscheeps gaat aanvallen, moet die situatie in het oosten wel iets verbeteren voor Oekraïne. En dat is nog niet het geval. We zien bij Kharkiv dat het niet slecht gaat voor Oekraïne. Maar ja, helaas wordt die kaart niet bijgehouden voor de situatie bij Kharkiv. Maar het is niet zo dat de Russen daar nu opgerold worden. Maar het gaat in ieder geval zo slecht voor ze dat ze niet veel terrein meer winnen. Sterker nog, dat ze toch wel wat terugtrekken. En in die stad waar ik het eerder over heb gehad, toch wel echt stappen terug hebben moeten doen, omdat ze het gewoon niet meer trekken. Waarom trekken ze het niet in Kharkiv, daarboven Kharkiv? Dat is omdat die logistiek van de Russen volledig in de war is geschopt. Door het achterland in Rusland te bestoken, heeft Oekraïne dat leger wat daar ligt toch wel zodanig geraakt dat het niet echt meer in staat is tot een serieus offensief. Dus Rusland moet elders komen met een offensief, daar zijn ze ook wel mee bezig, maar het is gewoon lastig voor ze.
Want Oekraïne heeft wapens en munitie, heeft nu ook gewoon artilleriemunitie genoeg en kan dus echt wel van repliek dienen. Daarnaast is het zo, de afgelopen dagen is er eigenlijk gemiddeld genomen tussen de 30 en de 40 artilleriestukken van de Russen kapotgeschoten. Dat gaan ze ook echt wel voelen, want het is veel meer als dat ze kunnen vervangen. En daarbij is het zo dat de Russen gebruiken veel Noord-Koreaanse granaten tegenwoordig. Die zijn niet zo best en die hebben ook wel eens de neiging om in de loop al te ontploffen. Dus wat de Oekraïners vernietigen, daar kan je dan wat bijtellen, omdat er dus ook gewoon stukken vernietigd worden door Rusland zelf, door het gebruik van die niet zo beste granaten. De Russen klagen daar zelf ook al over. En ja, dat is gewoon omdat Noord-Korea heeft gezegd, wij willen kwantiteit. En dat is belangrijker dan kwaliteit. Het Westen overdrijft naar de kwaliteit. Die granaten doen het 100% zeker. Ja, dat is hartstikke mooi, maar daardoor zijn die granaten 15 keer duurder. Ja, dat is dus de keuze die je maakt. Wil je extreem goedkoop leveren of wil je extreem goed leveren? In een oorlog zal je naar een tussenfase moeten, naar een tussenvorm. En ik denk dat de westerse producenten wel ietsje sneller mogen leveren. Dan wordt het fractioneel gevaarlijker. Het kan eens een keer misgaan. Maar ja, de hoeveelheid is op zich wel van belang. Dus dat is eventjes te overweging. En ook de kosten maken dan wat uit. Want granaten die worden toch al behoorlijk duur. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!